Hey, wat leuk dat je weer zocht naar de Chill Checked Challenge. En deze challenge had alles te krijgen met Wien. Vrouwenbrachie. Julia. Hey, goeiemorgen! Hebben we een beetje zin hoor? Ja! Want het is niet maar de Chill Checked Challenge. Ik heb het meetlint bij me. Ja? Meetlint. Oh, afstand. Dat is belangrijk. Dus ga je mooi? Ja! Oké, dan ga je mee. Ja, ik ben in beeld. Op beeld. En de bedoeling is dat je met klompskipkes 4 mogelijk voetblazen. En de 4e afstand, die hield 3, 2, 1, go! Hoppakee, meer mini, ik wil meer mini. Jongens, kom op. We zijn op het beeld, we zijn die vrouwenparochie. Go, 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 go. 3, 2, 1, oh, dit is wel echt een hele goede tactiek. Oh, wacht. Dan komen we hoe de 1,50 meter. 1 meter en 88 centimeter. Ho, ho. Goed, creëren we winst. Op het doel. Ja. Oh. Oké, jongens. En zitten. Wat leuk dat je hem al je mij door maar de Chill Checked Challenge. Ja, ik zag hier al een klompjes in. Oh, hij zult er fantastisch doen. Maar Riska die blaast een hele ballon op. Maar dan horen we je te liefje op een herenballon. 3, 2, 1, go! Ja! Oh! 3, 2, 1, go! Zie je? 20! Ja, wordt een 100 centimeter! Arjen Roelofskwallen. Hey, goeiemorgen! De boord. Oh, hij is mooi schilderen. Er zit een goed ziel op. Er zitten gewichten in. Hier is hoe night al. Dat kan het oors. 3, 2, 1, oké! Kom op! Oh, ja. Die maatje, ja. Kom op! Die maatje, ja, heel goed. En stop! Daar gaan we. Ik dwaal het haast net uit te spreken, maar het is 2 meter en 30 centimeter! En de winnaar van de Wien Challenge is Mai 2 meter en 30 centimeter, 2 meter, 30 centimeter, de Arjen Roelofskwallen uit Haarlem.